Ik ben Joost Schoonboot, woonachtig in Maastricht, 72 jaar en hardlopen is mijn passie. Ik heb bij de marathon het wereldrecord mannen 70 jaar verbeterd en daar geniet ik nog steeds van. Met ruim 7000 kilometer afgelopen jaar. Dat is het dubbele van wat mijn auto draait. Het bewegen geeft me heel veel plezier, brengt me in contact met sportieve mensen, positieve mensen. Het netwerk wat je om je heen hebt is een genot om dagelijks mee te maken. Ik ben de trotse ambassadeur van de Limburg Beweeg- en Beleefweek. Het is een prachtig initiatief om de mensen inderdaad naar buiten te krijgen. Rust, roest, zeg ik altijd. Investeren in je eigen lijf, dat loont. Op die Beleefweek website kun je eens mooi kijken wat er allemaal aan initiatieven in die week plaatsvinden. Daar nodig ik je voor uit om eens te kijken. Mogelijk zie ik je dan op die beweegweek, want hardlopen is het mooiste van wat er is. Ik zou zeggen, tot ziens.